Jongens, Jeroz hier. Welkom bij natuurlijk weer een nieuwe live video hier op Call of Duty en Black Ops Cold War. Zoals jullie weten, is seizoen 2 van start gegaan en is daarbij ook een gloednieuwe zombie experience toegevoegd. En dat is deze game mode Outbreak. We zitten al in een potje, er lopen ook daadwerkelijk zombies rond, maar deze zombie modus is compleet anders dan wat we tot nu toe altijd in Call of Duty zombies hebben gezien. Want je hebt niet meer bepaalde waves, je hebt niet meer een bepaalde map waar je in loopt, maar je hebt verschillende maps met gewoon random zombies die rondlopen. Moet je kijken hoe groot dit is. En je kan ook van map naar map, je moet objectives voltooien, je moet natuurlijk overleven zoals we gewend zijn. Er zitten voertuigen in. We gaan het allemaal zien. Ik speel solo, dus heb je er nou zin in? Rambo Tutorials Sky, dat blijkt me zo ook heel erg gaaf vinden. Bedankt allemaal voor het intunen. En mocht je nou nog de Battle Pass willen aanschaffen, vergeet dan natuurlijk niet de supporter creator code Jaroski in de itemshop te gebruiken. En heel erg bedankt daar natuurlijk voor. En thanks ook allemaal voor de support. Maar we hebben objectives die wij eigenlijk moeten gaan voltooien. Maar ik zie wel al, en dat is wel fijn, dat hier naast me de box staat. Dus wat ik denk meteen even doe, is ik zorg even dat ik genoeg punten heb. Dat ik meteen een chill wapen uit die box hier kan pakken. Want alles staat helemaal random in die map. En kijk eens aan, een F-fire. Oeh, wat een scope erop. Gadverdamme. Maar ik ga even op de kaartje kijken. Staat er ergens een voertuig? Oh ja, recht. Als ik recht doorloop, staat er daar zometeen een voertuig. Maar ons doel, zie je daar staan, is nog 400 meter verderop. Maar overal waar je loopt, kan je zomaar zombies tegenkomen. En oh joh, dit hele gebouw staat vol, joh. Dit is wel echt vet, jongen. Ze spannen niet meer zomaar in. Ze staan gewoon op bepaalde plekjes, in bepaalde stadjes of in bepaalde huizen staan ze gewoon rustig op je te wachten. Ik weet dat ze ongeveer 2 jaar in deze modus hebben gewerkt. Dus ik verwacht er eigenlijk ook wel veel van. Maar tot nu toe vind ik het vet, jongen. Hop. Ik heb ook meteen bij de WN M16 aangezet als standaard wapen. Die is echt rete sterk namelijk. En zit hier nog wat leuks? Ik zie wel dat we hier een wapen van de muur af kunnen kopen. Maar ja, we hebben net geboxt. Daar heb ik eigenlijk niks aan. Dus laten we gewoon deze kant op rennen. En dan even naar die auto gaan. Dat we in ieder geval een voertuig gaan. Want we moeten niet alles te voet doen. Want dan gaat het niet goed namelijk. Het voertuig staat in dit complex. Dit is echt mega groot. Je loopt gewoon vrij rond in zombies. Hè? Hoe dan? Hoe dan? Oh, er staat hier gewoon een box. Wat? Yo! Bingo! Oké, er zat echt helemaal niks in, maar dankjewel. Er zaten in ieder geval wat crafting materials in, dus ik vind het goed. Ik dacht, die krijgen we nog wel iets speciaals uit, maar het viel mee, het viel mee. Hier, ja, daar zit een auto op ons te wachten. Oké, cool. Dan zorgen we eerst even dat we een beetje de zombies kleren. Krijgen we natuurlijk ook nog wat extra puntjes voor, dus dat is niet erg. Oh, hellhounds. Dat zijn niet echt zombies, dat zijn hondjes. Hondjes waar ik niet zoveel van hou. Wow, die zijn gevaarlijk. Oh, yo. Die blazen zichzelf op terwijl ze naast je staan. Maar als je in dat vuur gaat staan, dan word je natuurlijk gewoon door geraakt. Ik hoor hier nog een box staan. Wacht even, ik hoor hier boven volgens mij hoor ik nog zo'n supply box staan. Dus ik ga die sowieso ook even pakken. Oh, instant kill. Nice. Thanks. Alleen, er lopen nou niet echt meer zombies hier. Of wel? Ik hoor er nog een paar. We hebben wel gewoon een UAV'tje, dus je ziet wel ongeveer waar ze zitten. Dus ik weet bijvoorbeeld dat er hier nog één staat. Nou, alles even voor de extra puntjes nu. En alles natuurlijk voor de salvage, want we kunnen gewoon armor zo halen. Waar staat die, joh? Er staat ergens een zombie achter die truck. Maar, ik hoor hier een kistje. Ik word ook echt afgeleid, jongen. Woehoe! Dus ik ga hier even naar boven klimmen. Dan hoop ik dat hij meteen hier staat. Ja, kijk! Nog een... Oh, die is zo groot! Die is groot! Oké, deze is groot. Boom, armor, let's go. Ik hoef hem niet eens te kopen. Ik had het er net nog over. Oké, nice. C4 erbij. Awesome, nog wat ammo. En een Magnum. Ja, die hoef ik niet. Nee, die hoef ik niet. Je hoort het geluidje van die boxen. Dus het is echt wel handig om ook een beetje... Je kan heel de tijd de objective doen. Maar het is soms wel even handig, zoals je nu al ziet. Om natuurlijk ook de map waar je in zit een beetje te exploren. Een beetje te ontdekken. Maar hier gaan we. In de jeep. In de... Wat is het? Hummertje? Mini hummertje, jeepje. Oh, wacht. Crystals. Die kunnen we ook kapot schieten, toch? Kijk. Kijk. Er is zoveel te doen. Ik moet naar mijn objective toe. Ik weet het, maar er is zoveel te doen, joh. Ja, eigenlijk... Oh, kijk. Nog wat puntjes. Oké, cool. Was het niet echt waard, maar... Alles voor de puntjes. Oké, in de jeep. En let's go. Ik zie er alweer een hond lopen. Waarschijnlijk kan ik gewoon over ze heen rijden, by the way. Let's go, ouwe.
Oh, let's go. Ja, dit vind ik leuk. Hoppatee. Krijg je ook al puntjes voor, by the way. Dit is veel efficiënter, joh, dan schieten. Hoppa. Hoppa. Mijn auto gaat er wel van kapot, dus ik moet wel een klein beetje opletten. Maar laten we rustig naar onze objective gaan. Want we moeten daar iets ophalen, namelijk. We rijden gewoon vol over al die zombies heen. Heerlijk, jongen. Heerlijk. Oké, hier moeten we zijn. Voordat ik... Er staat hier een bos, of niet? Oh, er staat hier al een bos. Oké, voordat ik... de objective ga starten, schakel ik eerst even alle zombies uit die hier inspannen. Want anders is het hier natuurlijk niet veilig. En ik weet niet wat we moeten doen. Dus het is handiger om in dit stadje eerst even alle zombies uit te schakelen. En natuurlijk die baas die er staat ook, die sterkere. De Mangler. Gewoon op zijn arm schieten en is hij zo neer zoals je ziet. Doei doei. Ja, dit is wel speciaal hoor. Ik vind dit echt, echt gaaf. En het is ook niet meer gewoon de normale zombies, weet je. Dat maakt het alleen maar gaver. Oké, alle zombies zijn opgeruimd. Er staat hier nou de... Wacht, volgens mij staat hier letterlijk de pack-and-punch machine. Daar in die toren. Kan ik daar komen gewoon? Oeh. Hallo jongens. Give me your points, man. Give me your points. Je krijgt wel heel weinig punten per zombie die je killt. Maar ja, er staan gewoon eigenlijk unlimited zombies in die map. Dus je kan gewoon doorschieten wat je wil. Want er komen toch alweer nieuwe zombies. Wat als ik die nuke oppak? Kaboom. Oh, ik hoor een effect. Hoor ik honden neergaan. Echt super ver hoor ik ze neergaan. Maar waar? Ik ben even die pack-a-punch machine aan het zoeken. Ik heb nog niet genoeg punten ervoor. Maar ik wil toch even kijken waar die staat. Kan ik nog verder omhoog? Ja. Hallo mevrouw. En kijk, hier staat gewoon de pack-a-punch machine. Dit is toch briljant. Wauw, hoe duur is het? Gewoon 5k? Gewoon 5k, oké, dat heb ik nog niet helaas. We moeten, weet je wat we wel even moeten vinden? Ze lopen ook gewoon rond. We moeten even zorgen, kan ik dat op de map zien? Waar de perkmachine staat. Maar, nee, die zie ik niet. Oké, die zie ik nog niet. Dan gaan we gewoon op onze objective starten. We moeten hier zijn. Hop, oh, 5 minuten! Oh, we hebben hier tijd voor, Yo, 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 yo. Oké, let's go. Oh, die raket! Moet je kijken, gek! We hebben hier tijd voor. We hebben 5 minuten de tijd. En we moeten canisters gaan loaden. Oké, hier moeten we zijn. Hoor dat muziekje. Oh, dit is echt serieus vet. Mijn auto die heeft gewoon over de zombie heen gereden. Eerst alle zombies uitschakelen hier. En dan pas kunnen we natuurlijk gaan starten wat we hier moeten doen. Ik heb iets gestart. Ben ik hier al klaar dan? Pick up. Oké, ik heb hem. Kan ik nu wel rijden? Oh, hij zit echt op mijn rug. Oh, hij hangt op mijn rug. Ik ben zo blij dat ik dat autootje eerst heb gehaald. Als ik nu dat autootje niet had gehaald, hadden we echt een probleem namelijk. Oké, dan moeten we hem hier weer afleveren. En dat moet ik dus ook nog bij de A-objective doen. Dus uit de auto. We kunnen niet zo snel rennen. Kijk, hij gaat er voor ons open. Dan zetten we hem erin, terwijl er zombies naast me staan. Nice. En dan moeten we nu die andere nog ophalen. En daar hebben we nog 3 minuten en 47 seconden voor. Dit is vet, jongen. Wow, yo. Oh, hier staat een nieuwe auto. Wacht, ik kan beter die nieuwe auto pakken voordat deze kapot gaat. Ik neem gewoon een andere mee. Let's go. Toink, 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 toink. Oh, daar kan ik niet doorheen. Oh, ik kan er wel doorheen. Ik heb geen idee. Oké, eerst de zombies hier kleren en dan pas... de objective doen. We moeten tegelijkertijd natuurlijk wel de tijd ook in de gaten houden. Er staat er nog eentje binnen volgens mij. Ik heb hem alvast geopend. Oh, daar ben je. Doei doei. Alle ammo oppakken. Oké, dan nemen we deze ook weer mee. Gaan we weer eens autootje in. En dan hebben we denk ik wel echt binnen de tijd gehaald. Ja, makkelijk. Want we hoeven alleen maar naar boven. Als we niet nog meer moeten doen. Nee, je weet het niet. Misschien moeten we nog wel meer doen. Hop. Hé, hey, jongens. Doei. Hier, boom. Oh, dit is mooi, joh. Ik moet dit snel even erin gooien, want de zombies komen nu wel vol achter me aan namelijk. Alright, dat was hem. Hij is geladen. Gaat hij echt opzij gaan? Ik neem even afstand, hoor, want ik vertrouw het niet helemaal. Yo. Dit is vet, jongen!
package is en route, zegt hij. I never doubted the fact that I was nice! The most capable. En nu hebben we ook genoeg punten om meteen te pakken puntje. En die M16 is eigenlijk ja, nu nog sterk, maar... Ik wil denk ik eerder... zorgen dat ik Juggernaut krijg, als ik eerlijk ben. Ik kan nu wel gaan pakken punch, want die pakken punch machine staat daar. Maar dat lijkt me alleen niet het allerhandigste om te doen. Iemand hier? Oh, ja, zeker weten. Hallo, jongens. Wow, dit is eigenlijk nog best wel gevaarlijk. Hier kunnen we ook armor halen. Even kijken of ik mijn armor alweer kan upgraden. En het huis is clear, hoor. Let's go. Kan ik mijn armor al upgraden in de wc? Nee. Oh, bijna. Ik mis 100 puntjes ervoor. Dan wil ik daar eigenlijk wel voor gaan, als ik eerlijk ben. Want we zouden nu weer naar de volgende objective kunnen. Naar de anomaly. En dan kunnen we teleporten naar een andere map. Alleen ik denk dat het handig is als ik eerst even zorg dat ik dus mijn armor nog een keer kan upgraden. Kijk, hier krijgen we veel puntjes voor. Nice. Die boxen die zijn echt chill, jongen. Daar moet je echt naar op zoek gaan. Kom maar jongens, hier ben ik. Ik wil puntjes hebben namelijk. Komt u maar. Ze vallen ook gewoon overal in. Hè. Die hele stad zit vol, joh. Hoeveel puntjes heb ik nu eigenlijk? 1000! Oh, ik kan armor upgraden. Oké, nice. Dan gaan we daar sowieso voor. Dan heb ik in ieder geval level 2 armor. Voor als we zo meteen de andere map ingaan. En je kan ook gewoon bepalen hoeveel zombies je wil killen. Als ik nu zeg, ik heb er geen zin meer in, dan rijd ik gewoon weg. En dan zie ik die zombies ook nooit meer. Want die kunnen me nooit bijhouden natuurlijk. Dus het is echt... Oh, dit vind ik leuk, jongen. Ik hoor hier wel ergens een... Oh! Wat is dit dan? Waar zweeft het ding weer in de map? Oh! Nice! Nou, je kan dus ook nog dingen verzamelen in de map. En dan kan je waarschijnlijk later weer, als zeg maar de game is afgelopen... kan je daar weer perks en alles van upgraden. Dus nice! Awesome! Hier was de wc. Dan upgraden we ons armor even naar niveau 2. Dan heb ik nog genoeg puntjes over, maar... Dan hangt hier ook nog een wapen binnen. Welk wapen is dat? Ik moet eigenlijk een tier 3 wapen hebben, als ik eerlijk ben. Ik laat de pack-a-punch machine even voor wat het is. Laten we naar de anomaly gaan. En dan kunnen we denk ik wel naar een andere map toe gaan. Achteruit. Even keren. Het leer je bij je rijbewijs. 3 keer straatje keren. Hey brother! Poink! Oké, dat gaat niet oud worden. Dat weet ik wel. Oh, en hier ze moeten we al zijn, joh. Hier is de anomaly al. Kijk. Awesome. Ik hoorde wel een hond daar ergens in spannen, maar die komt niet om af. Oh, hij loopt daar. Zie je hem? Doei. Ah, hij dropte een power-up. Nee, wat is het? Ah, cash. Ja, wacht even dan. Zou ik die in de auto gewoon kunnen oppakken eigenlijk? Oh ja, kijk, bonus points. Nice, hoppatee. That's how we roll. Ik speelde het, by the way, nu al solo. Je kan het natuurlijk ook gewoon met je vrienden spelen. Gaan we ook nog wel doen. Alleen dit is eigenlijk gewoon mijn first impressions. Mijn eerste keer dat ik dit speel. Oh, die hond komt ook echt achter me aan. Ga weg, vriend. En ik ben benieuwd. Oké, refuel de beacon. Boom! Oh, hier staat de beacon nu, joh. Oh, wauw. En dan kunnen we access terminal. En dan kunnen we dus nu naar een andere regio toe. Dus naar een andere map met andere objectives. Want we zijn hier nu klaar. Daar worden de zombies wel weer sterker. Dus daar moeten we wel op letten. Dan ga je dus eigenlijk naar een soort van... Ja, wave 2. Of in deze game mode is het dan denk ik map 2. Of... We kunnen gaan ontsnappen. Ontsnappen gaan we nog niet doen, want we zijn net begonnen. Maar staat hier echt nergens een perkmachine of ben ik echt blind? Oh jawel, die staat er wel. Wacht, ik ga eerst even Juggernaut halen. Al is mijn auto weg. Are you kidding me? Oh, hier staat er, ook gewoon één. Nevermind. Juggernaut halen. En stamina up is denk ik ook wel handig. Stamina up halen. En dan als ik zometeen genoeg punten heb en ik heb een beter wapen... dan haal ik een upgrade bij de pack-a-punch machine. Maar voor nu gaan we... naar de volgende regio. Dit is echt sick, ouwe. Boom! Oké, waar komen we nu uit? In Ruka. Ik ben er overal nog nooit geweest, dus voor mij is het allemaal nieuw. Ik ben ook wel benieuwd hoeveel verschillende maps en hoeveel verschillende regio's je hebt. Want op een gegeven moment... Dan ben je natuurlijk wel overal geweest. Oké, nu zie je het. We zijn nu bij de 2 rechtsbovenin. Een eliminate high value target is ons doel. Maar
Oh joh, dit is ook weer zo mega groot. Maar we kunnen zelf kiezen hoe we dit gaan doen. Ik zie daar al een pack-a-punch machine staan, dus ik ga denk ik... Wacht, waar staat de box? Oh, de box staat er ook. Oké, dan gaan we sowieso die kant op. Hé, je ziet het, de zombies zijn sterker geworden, zie je het? Dus elke keer dat je verplaatst van regio, worden de zombies gewoon sterker. Bang on target. Oh, dit is gaaf. Oh, en er komen nu ook al heavy zombies. Oké, gewoon een headshotje poppen, dan is hij zo neer. Maar het wordt nu dus wel al lastiger. Hier staat ook meteen een auto. De box staat er. Dus laten we gewoon zorgen dat we hier even alle zombies uitschakelen. Eerst die stomme honden natuurlijk. Zo, die gaat gewoon door het hek heen, joh. Lekker, man. En, uh-oh. Oké, die moet niet dichtbij komen. Dat weet ik wel. En ik moet ook niet mijn eigen auto kapot maken. Is dit handig? Ja, die gaat teleporteren. Oh, saus. Wie's idee was het om hier naartoe te gaan? Ik moet hem wel zien uit te schakelen. Alleen, dit is heel vervelend. Er spannen dus allemaal verschillende soorten bosses van allemaal verschillende Call of Duty's in. Maar zolang ik in beweging blijf, dan kan hij me denk ik niet raken. Oh, oh, trouwens, hij heeft me geraakt. Ik moet hem uitschakelen, want anders hij blijft hij achter me aangaan namelijk. De zombies komen nu ook op me af, maar ik zit op de helft van zijn HP. Maar ik heb mijn Ring of Fire natuurlijk ook. Wacht. Oké, die is neer. Zombies, wacht nou heel even, want mijn Ring of Fire is geactiveerd, zombies. Oké, ik heb hem best wel hard geraakt nog. Is die al weg? Nee, hij staat hier nu. Auw. Ik kan je zeggen, dit is wel al meteen wat trickier. Oké, we hebben hem. Woe! Nice. Meteen ook een challenge gehaald, joh. We moeten dus wel oppassen voor de bosses. Want er zitten ook gewoon bosses van alle andere Call of Duty delen in. En de ene is natuurlijk sterker dan de andere, maar... Oh, de oude Volvo of zo hier. Wat is dit? Yo, oké. Meteen even de kristalletjes kapot schieten. Nice. Krijgen we weer... Oh, Monkey Bomb. Jazeker, die neem ik mee. De Monkey Bomb is echt heel erg fijn. Kan je eigenlijk ook in deze auto's? Ah, dat vind ik jammer. Misschien dat dat later nog wel gaat komen. Nou, we hebben nu een jeep gehad. We hebben hier een oud Russisch wagentje staan. Even de loot pakken. Hoppatee. Oh, nog wat C4. Nice. Moet wel ook echt je geluid in de gaten houden. Want ze spannen zomaar overal in. Of ze komen zomaar ergens een gebouwtje uitrennen. Die moeten er wel klaar voor zijn natuurlijk. Ik hoop dat ik een tier 3 wapen eruit krijg. Dat is eigenlijk mijn doel. Dus geen groene, maar een blauwe. Een groene. Ah, man. Hallo vriend, ik box nog één keer. Want ik wil niet allemaal geld eigenlijk verpesten aan die box, als ik heel eerlijk ben. Boefrok hoef, althans. Neem hem maar gewoon mee, want die heeft heel veel kogels. Oh, die scope. Oh, gadverdamme. Oké. Ik wil niet allemaal geld verpesten aan de box. Ah, tier 3. Oké, let's go. Stoner ook nog eens. Ja. I like it. De pack-a-punch machine staat daar in het gebouwtje. Ik kan wel snel even kijken, want misschien is dat hier nog wel ergens zo'n... Oh. Gouden box staat. Oh, je wordt gewoon ingesloten, man, als je die gebouwtjes in rent. Super gevaarlijk eigenlijk. Normaal gesproken neem je dekking in gebouwtjes, maar in zombies kan je dat beter niet doen. Je kan beter gewoon in het open veld blijven lopen. Max ammo, nice. Hier nog een essence. Oké, awesome. Misschien dat hier nog een boxje staat. Ik check het even snel gewoon. Ja, nee. Hallo, die kan gadverdamme. Ik had gewoon onder het bed vandaan, joh. Bye bye, jongens. Nee, ik heb hier geen gouden box meer zien staan. Ook niet gehoord. Dus ik denk dat we gewoon gaan rijden en naar de objective gaan. Let's go, autootje. Here we go. Ik heb de ruit al lekker kapot geschoten. Dat heb ik gedaan. Hallo, vriend. Boom! Oh, die is niet in één keer neer. Oh! Weet je, laat hem maar lekker. Ik rijd rustig door naar mijn objective. Ik vind het goed. Zo, daar staat hier een raket. Oh, nog zo'n baas. Waarom doe ik dit? Ik had hier niet naartoe moeten gaan eigenlijk. Hier allemaal honden. Ja, ik moet hem weer uit. Hij blokkeert mijn auto. Are you kidding me? Oké, dit is echt niet chill. Ik was er dus aan het ronddraaien. Ik kan je zeggen, dit is niet chill, maar ik ben heel blij met die stoner, want je ziet het. Die
is mega sterk. Behalve als je moet reloaden, dat duurt het even. Maar hij kan gewoon teleporten, dus hij blijft non-stop achter me aangaan natuurlijk. Maar eentje is neer, dat is goed. Volgehit. Even sowieso deze loot oppakken hier. En volgehit, die is ook neer. Alright, dat waren ze weer. Wow, er komen weer honden op me af. Oh, ze zitten echt overal, joh. Heb je nagedacht dat we pas bij regio 2 zijn, hè? Ja, kom maar jongens, ik krijg er toch wel puntjes voor. En ammo die kan ik uit die kristallen krijgen, dus dat is niet heel erg eigenlijk. Ik vind het wel gaaf, want je kan zo lang als je wil in deze regio blijven. En als je er eenmaal genoeg van hebt, dan ga je gewoon door naar de volgende. Maar, als je doorgaat naar de volgende, weet je wel dat het gewoon weer 10 keer lastiger wordt. Boom. Oh, hij dropt nog een power-up. Kijk, zombie cash, awesome. Even snel de kristalletjes kapot schieten voor wat ammo of voor wat armor plates. Kijk, daar hebben we ze al. Dan kun je nog een extra monkey bomb. Oh, dat is ook wel heel chill eigenlijk. Essence. Boom, wat ammo'tjes. Oh, nog meer ammo'tjes. Reload ik even snel. Pak die ammo op. Alright, cool. En dan kunnen we naar het eliminate object. We moeten opletten, want we moeten dus daadwerkelijk nu een boss gaan uitschakelen. Ik heb alleen geen idee welke. Maar let's go. Mijn auto staat hier ook gewoon midden in het bos. Ik kon er niet meer door rijden, want hij blokkeerde hem namelijk. Oké, ik moet hem wel weer gaan activeren. Dus je kan hem starten wanneer je zelf wil. Eliminate the high value target. Waar? One. 3, 2, 1. Oh, yo. Oh, damn, bro. Er gaat even iemand inspannen hier. Daar is hij, hoor. Goedendag, vriend. Oh, nee, hè. Oh, nee, hè. Spray je maar. Oké, rennen. Ik moet namelijk wel weer reloaden. Speedcall is wel handig met die stone. Ik ben zo blij dat we een tier 3 wapen uit die box hebben gekregen. Ik ga even C4 op de grond. 3, 2, 1. Nu laat ontploffen. Boom. Dan zijn die zombies in ieder geval allemaal of knocked. Of ze liggen op de grond te spartelen. Hij is immuun. We moeten even wachten. Pas op. Gaat hij nou teleporten? Wat gaat hij doen? Oh, hij gaat teleporten. Oh! Waar ga je naartoe, vriend? Oh, nee! Pas op! Er staat er nog één. Er staat een mimic. Oh. Oh, dank u. Wow, yo. Hij is nu geteleport, we moeten nu achter hem aangaan om hem nog uit te kunnen schakelen. Er komen rete veel zombies achter hem aan ook, jongen. Ik wil die stone er eigenlijk wel gaan packen punch, als ik eerlijk ben. Ik heb hem nu bijna genoeg. Maar je ziet hoe weinig geld je per kill krijgt. Maar als ik er genoeg geld voor heb, ga ik dat wel doen. Hoe ver is die? 180 meter. Zal ik het lopen doen of... Ja, jawel. Hè. Laat ik mijn autootje even achter. Oh nee, wacht. Er staat hier gewoon een nieuw autootje links. Eerst even die box openen. Kom maar hier met die puntjes. Dank u wel allemaal. En voor de ammo'tjes. Oh, hier staat nog een box. Oh, wauw. Je kan echt alles exploren. Elk gebouwtje, elk tentje, elk plekje kan je exploren. Staat er hier dan ook nog één? Nee, oké. Hier niet meer. Let's go. Autootje in. Er is een nieuwe auto. Die is nog max health. En dan gaan we achter hem aan. Ik heb hem wel flink geraakt, hoor. Je kan zeggen wat je wil. Oh, hij staat hier gewoon. Oh. Mis. Immuun is hij. Hij is weer immuun. Gaat hij nou weer weg? Hij gaat weer weg. Oh, ben je bang, jongen? Waarom ga je nou heel de tijd weg? Woe, daar gaat hij. Yo. Oké, let's go. Ik ga gewoon meteen achter hem aan. Ik ga niet eens hier onderzoeken. We gaan gewoon meteen achter hem aan. Target reacquired, south of your position. Yes, sir. Oh, even door de ingang. Oh, ik zie meteen een box staan. Oh, het is geen box, het was een net box. God damn it, are you kidding me? Ik was helemaal blij met die box. Oké, nu moeten we wel echt even rennen. Ring of fire, activeren maar. We hebben hem. Volgens mij heb ik hem. Ik heb hem. Let's go.
Let's go. Oh, oh nee, wacht. Hij sprint natuurlijk nog. Dat was ik vergeten. Ik heb mijn ring of fire geactiveerd. Ze zijn neer. Zo doen we dat. Oh, ik was vergeten dat hij sprintte inderdaad. Wacht, wat ligt hier? Artillery. Scorestreak. Nice. Oh, we zijn lekker bezig, jongen. Let's go. Alright. Dan kunnen we nu weer met de Anomaly gaan. En dan kunnen we alweer naar regio 3. Maar... ik heb genoeg punten op de Pekkenpunch. En ik wil die stone eigenlijk wel Pekkenpunch. En ik wil speedkolen halen. Dus. Waar is de Pekkenpunch machine? Achter ons. Oké, dan kunnen we die sowieso even ophalen. Ik check ook nog even snel of hier nog van die... I'm out of here. Ik vind het best. Doei. Tot de volgende keer maar weer. Hop. Laters. Oké, op naar de Pekkenpunch machine. Maar ik ga niet meer checken of daar nog kistjes staan. Als je het niet erg vindt. Hier waren we al geweest. Dus hier kennen we de plekjes al. Want hier binnen staat de Pekkenpunch machine. Hop, boom. Oké, dat zit erop. Dan kan ik nog een keer proberen te boxen. Want ik heb er genoeg geld voor, namelijk voor één keer. Want de rest van mijn geld wil ik bewaren. Of we nog een tier 3 of zelfs tier 4 wapen kunnen krijgen. Ja. Yeah. Twee luimachines, is dat handig? Nee, ik laat hem zitten. Oh, kijk, een box. Ik laat hem zitten. Hij is waarschijnlijk wel sterker dan de M16, eerlijk is eerlijk. Maar ik wil niet twee lui machines hebben, als ik eerlijk ben. Oké, armor is gerepaired. Oké, nice. Ja, dan ga ik denk ik de volgende regio in, als ik eerlijk ben. We zijn er eigenlijk wel weer klaar voor. We zouden nu wel heel lang hier kunnen hangen, maar we hebben een Pack-a-Punch wapen. We hebben perks. Dus waarom zouden we hier blijven hangen nu? Activeer hem maar. Gear up and get out. Boom. Dit is zo sick, ouwe. Oké, hier staat... oh, hij spant ook gewoon een Pack-a-Punch machine in. Oh, dat was wel makkelijker geweest eigenlijk. Hoe duur is speedcode? 3500. Oh, wacht, dan ga ik daar nog wel even voor sparen. Ik zie hier op de map... zie ik een baas. Dan kijk ik eerst even welke baas het is. Oh, nog zo één. Ja, we kunnen wel aan. We kunnen wel aan. Oh, we kunnen er makkelijk aan. Oh, die was easy. Die was heel easy. Pack-a-punch stoner in je face. Dat had je even niet zien aankomen. Oh, heerlijk. Oké, 3400 punten. Ik moet nog één zombie uitschakelen. Dan kan ik die speedkolen halen. En dan kunnen we daarna door naar de volgende regio. Dus even één zombie opzoeken. Er staan er genoeg. Hier recht voor me staat er één. Wat is dit dan voor machine, joh? Ik kill ze wel gewoon allemaal, want ik ben hier nu toch. En eigenlijk ben ik ook wel een klein beetje benieuwd wat dit voor machine is hier. Hij staat namelijk ook aangegeven, man, wat is dit? Start feeding time, wacht. Ik heb geen idee, wat, kijk wat dit voor machine is. Wat is dit? Yo. Ik ga het gewoon starten. Ik heb geen idee wat ik nu doe. Oh mijn god, we moeten hem gaan voederen. We moeten zombies onder hem gaan uitschakelen. Dit ken ik nog. Dat was het toch? Je wil ze toch opeten, bro? Oh ja, hij eet ze ook al op. Kijk, hij eet ze op. Ja, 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 oké. Dit is vet, jongen. Oh, damn. Ik ben blij dat ik hem niet hoef uit te schakelen. Oké, dan moeten er nu wel genoeg zombies komen. Die moeten we allemaal gaan uitschakelen. Want we moeten hem dus gaan voederen. En ik denk dat hij dan iets van een power-up dropt of zo, joh. Kom maar, jongens. Kom maar. Eet ze lekker op, draakje. Eet ze... eet ze op, bro. Dit is sick, ouwe. Jammie, jammie, jammie. Zit je al vol, jongen? Nee, nog niet. Oké, dan gaan we nog even door. Ik heb genoeg kogels namelijk. Ik weet niet hoeveel die er wil eten, hoor. Ik heb ook geen idee wat we wil krijgen. Maar, oh, objective complete. Yo, heb je gezien? Yo! Yo, kijk deze box!
Nee, kut, ik heb er nog een streak uit. Een napalm. Oh, wacht, ik gooi mijn artillery dan gewoon. Ah, wat heb ik er dan ook aan? Hier, doei. Neem de napalm al mee. En een RPG, daar heb ik ook niks aan. En, oh! Full power! Wat betekent dat dan? Dat is een nieuwe power-up, full power. Dat hebben we nog nooit gezien. dit is zo vet. Kijk onze punten nu ook, ouwe. Kijk onze punten nu ook. Nou, laten we gewoon doorgaan naar de volgende regio. We gaan ervoor. Regio nummer 3. Oh, yo. Je kan hier zoveel in doen. Dat is echt bizar gewoon. We gaan ook bij lange na niet alles ontdekken in deze video. Dat weet ik wel. Ik heb ook geen idee tot waar we gaan komen. Maar we komen nu in Alpine. Nieuwe regio. Regio nummer 3. Boom. The world grows harder. Hallo, zoemietjes. Ik zie er ook alweer een Tempest staan. Dus die laat ik lekker zitten daar. We moeten nu naar de rover toe. Die moeten we gaan escorteren. Oftewel, gewoon gaan verdedigen. Ik wil even weten hoe sterk ze nu zijn. Oké, ze zijn alweer vele malen sterker, zoals je ziet. Zo, die is weg. Gewoon op zijn arm schieten bij hun. Want dan zijn ze zo neer namelijk. Maar je ziet het, de zombies zijn alweer sterker. Ondanks dat we gewoon een pack-a-punch wapen gebruiken, hè. Deze keer wist ik het, jongen. Deze keer wist ik het. Kom maar naar binnen toe. Boeing. Hij maakt gewoon die deur kapot ook. Ik dacht, hij doet hem even nee. Oh, ik dacht, ik doe hem even netjes open, jongen. Maar nee, hoor. Oké, alles hebben we daar opgepakt. Hier kunnen we een wapen kopen. Eens even kijken wat voor wapen dat is. Oh, wacht. Hier ligt nog iets. Waar hangt dat wapen? Hangt die buiten? Oh, hier ook die. Oh, een M16. Ja. Dan moet ik eigenlijk vanaf van die M16. Ik kijk meteen even op de map, want we zijn nu rechts onderin. Waar staat de box? We hebben sowieso een perkmachine. Oh, de box staat echt helemaal op 300 graden. Oh, bij gewoon de escort. Oké, dat is wat chill. Elk huis dat je inloopt, komen ze weer aan, joh. Wat zit erin? Boom. Echt superveel punten. We hebben nu... Nice, we hebben echt wel veel punten. Ik hoop dat ik zo meteen armor level 3 kan upgraden. En we hebben jetskis. Ja, ja. Ja, ja. Daar gaan we. Ik ga gewoon richting de objective, want daar staat namelijk ook de... Oh, die ga ik even ontwijken. Oh, daar staat namelijk ook de box. Dit is echt heel vet. Ik heb het al zo vaak gezegd, ik weet het, maar... ik blijf het ook nog wel even een paar keer zeggen. Ik hoor weer een baas ergens inspannen achter me. Ik rij even door. Oh, hier staat een boxje. Die ga ik wel even openen. Boom. Dat is een klein boxje, maar er zit genoeg in. Zolang je eigenlijk gewoon in een voertuig zit en je blijft in beweging, heb je van niks of niemand last. Maar... Oh, jongens. Alleen zodra je er vanaf gaat, je ziet het, dan komen ze allemaal op je afstormen. Bizar, joh. Hé, hey, hallo daar. Helemaal in je uppie. Oh. Nu, oh. Kaching! Nu leef je niet meer. Oké, de box die staat hier. Ik wil toch echt even gaan voor nog een beter wapen. Die M16 moeten we nu weg gaan doen, namelijk. En als we genoeg punten overhouden, kan ik hem meteen ook packen punchen. Dat zou heel chill zijn. En auw, oké, wel tier 3. Ik ga nog één keer proberen te boksen. De rest van mijn geld bewaar ik. Want dan kunnen we namelijk meteen dat wapen dat ik nu eruit krijg. Als die beter is dan de oude, kan ik meteen packen punchen. Ja! Let's go, de houwer. Oké, waar kan ik packen punchen? Voordat we naar de objective gaan, wil ik eerst packen punchen. Oh, letterlijk in dit gebouw. Oké, dan gaan we hier naartoe. Die houwer is heel fijn. Dus ik ben heel erg blij dat ik die heb gekregen. Die moet ik denk wel even uitschakelen hier. Wat is dat? Oh nee, die laat ik staan. Doei. Dan gaan we niet, die gaan we niet uitschakelen. Hier zit de pack-a-punch machine binnen. We moeten eerst even dit hele gebouw gaan clearen. Want voordat we hier kunnen gaan pack-a-punchen, moet hij natuurlijk eerst veilig zijn. Niemand hier? Nee? Oh, hallo. Oh, instant kill. Let's go. Dat is heel chill. Kom maar, jongens. Dan kunnen we even snel namelijk... Dit huisje kleren. Ik
Die instant kill moet je gewoon gebruik van maken. Woe, die was snel neer. Let's go. Heerlijk. Oké, de instant kill is voorbij. De pack-a-punch machine is vrij. Hoppatee. Orion 777 shotgun. Awesome. En dan check ik toch, nu we toch dit huisje hebben gecleared, check ik even of hier nog van die boxies staan. Want we zijn hier niet voor niets. Hier staat niks. Oh! Oh, bro! Oh, lekker hoor. Oh, hallo. Hier, die is mega sterk, die shotgun. Ik zie hier wel een ammo box staan, maar die heb ik niet nodig. Yo, dit is echt groot ook, joh. Want je kids zijn gewoon helemaal ingedeeld, hè. Ik hoor hier wel ergens een box staan, moet ik toegeven. Alleen ik weet niet waar. Gaat hij niet gewoon op het dak of zo? Hier, je hoort hem, hè? Gaat hij niet beneden dan? Nou, hier staat hij, kijk. Ik zat hem wat te zoeken, ik hoorde hem de hele tijd. Hallo? Alleen, we hebben hem uiteindelijk gevonden. Zit daar een AK-47. Was ook wat chill, maar die shotgun is echt eigenlijk het beste wat we uit de box konden krijgen. Ja, dan kunnen we naar de objective toe. Ik doe het gewoon lopend. We zouden ook nog wel een jetski kunnen pakken, maar dat is niet nodig. We zijn er toch al in de buurt. Objective nummer 3. 70 meter afstand. Oh. We spannen echt heel veel bassen in. Heel veel elites. Wat moeten we doen? Deploy Recon Tower. Wat is dit allemaal? Een vette shit, ouwe. Yo, moeten we die gaan escorteren? Oh, dan moeten we bij in de buurt blijven dus. Hij gaat rijden. Alright, gassen, jongen. Gassen, rover. Is dit een aapje? Dit is fucking vet. Zo snel mogelijk die tempers nu uitschakelen. Want die schiet natuurlijk ten eerste op ons. Oh, die rover wordt al vol aangevallen. Sorry, rover! Gas erop! Gas, rover! Let's go! Ik moet even mijn stoner reloaden. Ik weet niet hoe ver die gaat rijden. Ik weet niet precies waar die naartoe moet. Maar hij heeft wel een health bar, dus hij mag echt niet kapot gaan. Oh, cash. Sorry, ik word afgeleid. Oh, hij staat stil. Wat ben je nou aan het doen? Rijd door. Oh, ik moet zelf in de buurt ervan blijven. Als ik te verder bij wegloop, dan rijdt hij niet meer. Oké, goed om te weten. En ik moet het nu natuurlijk ook niet zelf voorgaan. Are you kidding me? Rijd door, rijd door, rijd door. Ik bescherm je wel. Oké, let's go. Hij is er. Hij is waar hij moet zijn. Dat was het. Oh. Ja, negative. Oh, dan moet nu weer verder rijden. Hij gaat naar de volgende toe. Ga je naar rechts? Ja? Alright, ik loop met je mee, jongen. Let op, het is een scherpe bocht, hè, Rover. Het is een, je ziet het bordje, het is een scherpe bocht. Goed op blijven letten. Jullie doen me niks, zombies. Kom maar. Ik ben zo blij dat we al gepackenpunst hebben, want anders hadden we hier echt wel een probleem namelijk. Dus dat is meteen een tip als je dit ook gaat spelen. Pack-a-punch je wapens zo snel mogelijk. Want dat is echt heel chill. We gaan nog honden aanrennen, jongen. Honden jagen in packs, hè. Nou, je ziet het. Die jagen zeker weten in packs. Oké, de volgende anomaly is hier weer. Ik hoop niet dat het weer negatief is. Maar daar komen we vanzelf achter. Ja. Wat is dit nou weer? Non-viable. Moeten we weer naar de volgende? Nou. Als je maar niet naar beneden glijdt. Hè? Je hebt wel mooie bandjes eronder. Dus dat komt wel goed, denk ik, in de sneeuw. Ik zie daar iets inspannen. Ja hoor. De pack. De hondenpack. Kom maar, jongens. Deze keer had ik jullie door namelijk. Jammer, jongens. Oh, en een hele zombie pack hier.
shit, marauders! Ga maar rijden, kom maar. Oh kijk, daar moeten we zijn, je ziet het al, verderop. Dat aapje maakt ook echt geluid, jongen. Ik hoor een bas inspannen, ik weet alleen niet waar. Voor ons, recht voor ons. Het is gelukkig maar een mangler, die kunnen we zo uitschakelen. Alleen het probleem is, hij heeft honderden zombies om hem heen lopen. Wajo. Oh, hij rent nu om af. Oké, we hebben hem. Gewoon op zijn arm schieten. Even alle ammo oppakken die hier ligt, want dat hebben we nodig namelijk. En... oh! Oh, die hele rover verdwijnt! Oh! Die hele rover is naar Namely gegaan! Nou! Dat was hem! Awesome! Dan hebben we regio 3 ook alweer gehaald. In ieder geval de objective in regio 3 alweer gehaald. Maar ik heb 15.000 punten. Oké, ik ga heel snel hier binnen checken. Kijk, dat bedoel ik. Of er nog een box staat. Boom, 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 boom. Oh, elemental pop. Nice. Gewoon een gratis perk. Oh. Lekker dat hij in een huis inspant. Dat is echt levensgevaarlijk. Oh, nog één zelfs. Niet te dichtbij hem gaan staan. Als je er dichtbij gaat staan, dan heeft hij je. En in zo'n huis is dat echt heel gevaarlijk. Komen hier ineens allemaal vandaan, jongens? Ik kom alleen even rustig een box openen. Hij zit een gratis perk in, dus eigenlijk is het wel waard. Als we neergaan is het alleen niet meer waard, dan ben ik alle perks kwijt. Maar voor de... yo, dit is een hele spa! Met zelfs een bad eentje erin. Oh, dit is zo vet, jongen. Alright, die hebben we. Volgens mij staat hier verder niet meer een box. Dus ik denk wat ik dan ga doen, want ik heb 15.000 punten. Dus we kunnen sowieso de shotgun nog een keer packenpunchen. Naar niveau 2. En ik denk dat dat het handigste is. Want perks heb ik er 3. Ik heb eigenlijk de essentiële perks heb ik. Behalve Speed Cola. Die ik nog wilde halen. Maar dat ik ben vergeten te halen. Zo te zien vorige keer. Ja, ik word ook zoveel afgeleid. Ik kan er niks aan doen. En ik zie daar ook allemaal skulls op de map. Zie je dat? Links onderin. Daar wil ik wel op af. Ik wil weten wat het is namelijk. Oké. Laten we eerst even kijken. Staat hier een jetski? Nee, dan moeten we gaan lopen. Is niet erg. Dan gaan we eerst eventjes de shotgun nog een keer packenpunchen. Dan gaan we daarna naar die skulls op de map toe. Want ik wil namelijk weten wat dat is. Zometeen is het echt gewoon een val. Word ik volgende val gelokt. Maar ik hoop het niet. Even wat extra puntjes farmen hier door alles uit te schakelen. Oh, boom. Door, jullie zijn allemaal dood. Bye, bye. Lekker makkelijk. Oké, dat zeg ik wel leuk. Lekker makkelijk, maar... lekker makkelijk. Hij is al neer. Echt, die Ring of Fire is zo knijtertje sterk. Alleen hij is wel pas gesplit, dus we moeten hem nog een keer uitschakelen. Awesome, we hebben hem. Nou, die nuke die heeft niet echt veel gedaan, hè? Die nuke die heeft helemaal niks gedaan. Ik schiet altijd eerst op de honden, dan pas op de zombies, want die honden zijn rete vervelend altijd. Even snel de ammo weer oppakken, want dat hebben ze natuurlijk gedropt. Oh, en een boxje, nice. Oh, en nog een streak. Ja, dan gooi ik gewoon deze streak hier ergens neer. Wacht, hup. Napalm, go! Roep hem maar in. Dan moeten we wel even zelf opzij gaan, want anders kill ik mezelf ermee. Boom! Woe, één zombie ermee gekillt. Let's go! Ja, lag er nieuw op de grond. Dan moet ik hem gebruiken ook, hè. Waar was de packerpus? Oh, dat huis. Oh, saus! De packerpus is in dat huis. Ik heb net mijn napalm nog gegooid. Maar hij is alweer voorbij. Nieuwe ammo clip erin. Ik weet niet of het huis nu nog clear is. Maar zo te zien wel. Oké, cool. Packerpunch niveau 2. De rest van mijn geld bewaar ik voor later Speed Cola. En dan neem ik even die jetski mee die hier staat. En dan gaan we even op die, die skulls af op de map. Gewoon puur omdat ik benieuwd ben wat dat is. En wie weet kunnen we wel heel veel punten mee krijgen. Dat is alleen maar mooi. Hop. Oké, let's go. Boom. Oké, dus letterlijk hier naar boven toe. Oh, wij als er nu echt een mega monster inspant hoor, dan word ik boos. Oké, hier is het letterlijk. Ik wist het, ik zag het al, jongen. Oh, ik zag het al. Die boxen zijn verraderlijk.
Maar wat is dit dan, joh? Play message. Die vent is hier neergehaald. En hij kan de zombies niet tegenhouden, zegt hij. Nou. Oh. Oké. We kunnen nu letterlijk die objective nog gaan voltooien. Joh, moet je kijken in de lucht daar, joh. Maar we weten alleen niet wie hem heeft uitgeschakeld. Maar ik denk, als ik heel eerlijk... Ik denk als ik heel eerlijk ben dat dat hier ergens moet zitten. Ik loop gewoon dwars door dat vuur heen. Want ik zag hier namelijk net die hele wolk. Dus misschien heeft dat hem wel uitgeschakeld. En ik zie alleen twee tempesten staan. Wacht, ik kan een napalm natuurlijk vol op mijn kop gooien. Blijf staan, blijf staan, blijf staan. Niet meer die spannen, want de napalm komt eraan. De napalm komt eraan. Yo! Let's go! Oh, lekker man! Lekker man! Ik heb ze nog niet allemaal, er staan ook nog twee... Oh, oh! Oh, deze is super sterk! Ik denk dat ik op de goede plek ben. Ik ben op de goede plek voor die missie. Dus die gast, die soldaat die daar op de grond lag, is uitgeschakeld door een van deze gasten. Maar dat... Oh, damn! Oh, max ammo, geef maar. Ik moest ze dus uitschakelen. Ik ben blij dat ik die napalm heb gegooid, want daarmee heb ik ze best wel hard geraakt. Maar dit zijn gewoon twee bosses, joh. Wacht, ring of fire, nu. Ze schieten achter de boom gestaan. Doei, doei. Tactiek, hè. Tactiek. Alles rijdt op tactiek. Achter de boom gestaan, ze schieten weer. Eentje is uitschakeld, nu die andere nog. De ring of fire werkt nog. En we hebben ze. We hebben ze. En een gratis random perk. Quick revive. Er liggen ook gewoon twee stoners. Ik heb er al één. Dat was hem. Dat was... Dit waren de personen die die soldaat die daar op de grond lag had uitgeschakeld. En we hebben ze. Nice! Awesome! Nou, weten we ook weer wat dat is. En voor de rest zie ik niks interessants meer op de map staan eigenlijk. Dus ik denk dat we door kunnen gaan naar de volgende regio. Wat staat hier voor me? Oh, hallo. Jou kan ik wel even uitschakelen. Jij bent niet zo moeilijk namelijk. Zo. Easy peasy. En ik wil eigenlijk nog wel even mijn armor upgraden. Maar dat kan natuurlijk als ik die... Oh, ik heb stamina up. Als ik die anomaly hier inspan, dan kan ik daar natuurlijk gewoon mijn armor upgraden. Want die spant alles eromheen. Dus dat is wel fijn. Let's go. Gear up and get out. Yes, sir. Dat ga ik ook zeker weten doen. Maar eerst even mijn armor upgraden. Niveau 3. Nice. Misschien kan ik zelfs mijn wapen upgraden. Nee, helaas. Daar heb ik nog niet genoeg voor. Hebben we verder hier nog iets nodig? Ik heb genoeg punten voor speed cola. Waar staat de perk machine hier zo? Dan koop ik toch even snel speed cola. Dan hebben we 5 perks nu. En dan ga ik sparen om de stoner nog een keer te packen, puntje. Of we moeten kijken of we een tier 4 wapen uit de box kunnen krijgen. Maar voor nu gaan we door naar regio 4. ik weet echt niet hoeveel regio's er in totaal zijn, jongen. Maar we gaan door. Boom! Waar zijn we? Kolova. Oeh, dat ziet er gaaf uit op het plaatje wat ik kan zien. Kolova. De zombies worden dus weer sterker. Elke keer als je met Anomaly gaat, worden de zombies sterker en sterker. Oh, hier zijn we al een keer geweest, joh. Kijk. We've located a dimensional power node ahead. Dit is een regio waar we al een keer zijn geweest. Oké, dit kennen we dus. Dat is mooi. Maar ik ga meteen even kijken hoe sterk de zombies nu zijn. Met bijvoorbeeld de stoner. Die zijn wel wat sterker, ja. Ja, zeker weten. Die zijn zeker weten wel wat sterker. Oh, en er komen er ook meteen veel, jongen. Dan hebben we geluk dat we die shot kunnen hebben. Dat helpt ons echt wel, namelijk. Kijk, ik schakel eens even hier allemaal uit. Elke zombie die ik zie. En dan checken we snel of er nog boxen staan voor wat extra puntjes. Bijvoorbeeld... Oh, hier staat ammo in het huisje. Ja, die hebben we niet nodig. En je kan hier ook gewoon naar boven. Wacht eens even. Hey, ik ben nu benieuwd of er iets boven staat. Let's go! Gewoon helemaal die torens in, joh. Oh, maar er is helemaal niks. Oké, dit is wel echt heel jammer. Ik dacht, hier staat iets leuks, weet je. Maar nee, hoor. Nou, naar beneden toe. Hoppa. Awesome. En er hangt hier, wow, yo, een tier 5 sniper. Alleen snipers heb je gewoon echt niet veel aan. Helaas. Niks in het huisje. Dan check alleen nog even het warehouse hier. Kijken of hier nog iets in staat.
Ik hoorde een box. Oh, die staat boven. Kijk. Kaching, dankjewel. Oh, level 1 armor. Ja, die heb ik al lang. Waarom krijg ik nu een level 1 armor? Staat hier ook een auto? Ja, op de brug staat een auto. Oké, laten we naar die auto toe gaan. Dan kunnen we daarna weer naar de volgende objective gaan. Nou, hij is gewoon op zijn arm schieten. Hop, twee. Ze worden wel sterker, je ziet het, hè. Dit is een Pack-a-Punch 2 wapen. En hij kon er wel gewoon op tegen, joh, die gast. Ik moet hem 3 keer nijpen, joh. Oké, let's go. Die auto, die staat hier naar links. We moeten deze kant op. Ik zie hier volgens mij in de stal een box staan, of niet? Oh nee, dat is gewoon de zon. Oh, hij dropt de power-up. Max ammo, die wil ik wel. Dank u. Hond. One less hostile cadaver. Serieus, nog een level 1 armor. Game. I don't need that, man. Ik hoor nog ergens een hond achter me aan. Shotgun kan niet zo ver schieten. Oh, en er staat wel een box binnen, kijk. Oh, essence, dank u. Boom, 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 dank u wel, dank u wel. Oh, een legendary knife. Ik weet dat die heel veel damage doet. Eerlijk is eerlijk, ik weet dat ik soms in één keer kan neermaaien daarmee, maar ik doe het niet. Want ik ben bang dat als ik te dicht bij die zombies kom, dat ik gewoon word uitgeschakeld. Dus vandaar dat ik het niet doe. Oké, okay, hij is immuun, hij gaat splitten. Spit maar, jongen. Kom maar. Kom maar, kom maar, kom maar, kom maar, kom maar. Let's go. Awesome. Wat hebben jullie gedropt? Oh mijn god, een dead machine. En wat ligt daar dan? Dat is een tier 4 wapen namelijk. Een type 63. Ja, doe ik daar... Nee, daar doe ik niks voor weg. De dead machine daarentegen is een score streak. Maar... Die neem ik lekker mee. Waar stond die auto? Oh, hallo. Die auto stond hier op de brug. Ja. Er komen een andere honden ook aan, want die horen dat een hond wordt afgemaakt. Waar gaan jullie naartoe? Ik ben hier, hè? Kom terug. Dank u. Nog één. Hoppatee. Oh, nog één. Alright. Let's get in the car. Oh, nog meer. Ah, niet mijn auto kapot maken. Oké, let's go. Op naar de objective. In regio 4. Het is ook niet echt de snelste auto, dit, hè? Tut tut! Tut tut! Sorry, not sorry. Even snel over alle zombies heen rijden die hier zitten. Een beetje de weg kleren. En oh joh, wat is dit dan nou weer? Holy crap. Jongens, wat hoor ik? Ik plant explosieven erop. Ik heb explosieven erop. Survive. Er staat letterlijk survive in mijn beeld. Ik word er nu ingezogen. Wacht even. Dit is niet de bedoeling. Jongens. Ik moet dit 3 minuten volhouden. Are you kidding me? Ik moet in dit gebouwtje het volhouden. Ik kan hier ook niet weg. Ik kan hier ook niet uit. Ik moet het hier volhouden. Ik had beter die kristallen kunnen laten staan. Want ik kreeg ammo uit namelijk. Maar ik heb genoeg kogels. Ik heb genoeg kogels. Oké. Dit is zo vet. Dit is gewoon een kleine minigame, jongen, dit. Nee, jullie gaan niet eens naar binnen komen, jongens. Ik ben hier nog voorbereid namelijk. Kom maar. Goed op je minimap kijken naar welk raampje ze toekomen. Zoals hier dus. En dan weer dit raampje. En dan kan je ze eigenlijk uitschakelen voordat ze er zijn. Dus dat is wel fijn. Alleen hoor ik ook een hond ergens inspannen. Ja, hier, daar komt hij. Zo, joh, die maakt in één keer dat... Oh, die maakt in één keer dat hele raampje kapot. Okay, laten we die even repairen. Nog 2 minuten en 50 seconden moeten we dit volhouden. Dat lukt ons wel. Ik moet niet iets doen, hè, hier. Nee, ik kan ook helemaal niks doen, joh. You cannot withstand our fury.
Wat hoor ik? Oh, er komen er nog meer. Oh, er komen er nu veel meer. Kom maar, jongens. Jullie gaan niet binnenkomen namelijk. Oké, misschien wel. Maar doe maar niet. Dit is mijn gebouwtje. Ze zijn binnen. Ze zijn binnen. Ik kan die rapers nu ook niet meer repairen. Dat gaat me nooit lukken namelijk. Oh, daar komt een grote aan. Activeer even de ring of fire. Dan schieten we hem even neer. Voordat hij binnen is. Ik ben blij. Er loopt daar een zombie van mij rond. Dus die schakelt ze aan die kant uit. Dus ik hoef eigenlijk alleen maar deze kant in de gaten te houden nu. Maar hij zit daarin te breken. Oh, kan daar gewoon naartoe, joh. Oh! Ik wist helemaal niet dat ik hier nog naartoe kon, joh. Het huis is groter dan ik dacht. Alleen ze komen binnen. Oh, saus. Oh, een bom. Let's go. Nice. Dan hebben we heel veel pauze. Dan kan ik even alles reloaden. Nog 1 minuut 20. Ik hoor een hond. Oh, nee. Dat is geen hond. Dat is een mimic. Goedendag. Hij is binnen, ik hoor hem. Ik hoorde hem achter me lopen. Ik moet alleen even op mijn ammo letten. Ik denk dat ik zo meteen kogels moet gaan kopen. Alleen als ik heel eerlijk ben, wil ik... Ja, ik koop het. Oh, hoe duur is het? 2500, ja, ik zal wel moeten. Want ze komen nu naar binnen namelijk. Alle raampjes die zijn nu open. Ik hoor ook nog ergens een grote inspannen. Waar komt hij vandaan? Oh, via deze kant. Saus. Hij komt hier... Hij gaat schieten, even wachten. Hij gaat schieten. Nog 30 seconden, jongens. Nog 30 seconden. En die grote is neer. Let's go. Die grote is neer. Nog 10 seconden. Dit redden we wel. We got this. Oh, we got this. Let's go. Nog 2 seconden. Ik weet niet wat er nu gaat gebeuren, by the way. We hebben het gehaald. Wat nu? Gehaald. Het is weg. Gehaald. Welcome back. Hoppatee, 7500 punten erbij. Nice, dan kan ik de stoner sowieso ook nog een keer gaan pakken, puntje. Ik check. Kan je stoppen met toeteren, vriend? Hoor je mijn auto toeteren of niet? Mijn auto, die staat naast me te toeteren, jongen. Ik wil eigenlijk even kijken of we nog een wapen uit de box kunnen krijgen, als ik heel eerlijk ben. Oh, dit was niet handig voor mij. Ze hebben mijn auto ook kapot gemaakt. Oh. Oh nee, mijn auto is nog heel. Laat maar zitten. Jongens, rustig. Ik heb geen ring of fire meer. Maar zij droppen altijd wat ammo, dus dat is altijd wat chill. Alleen, dan moet ik ze wel gewoon neer kunnen halen. Ja, als we hebben ze. Oh, en een war machine. Doen we de dead machine. Die heb ik nog nooit de zombies gehad namelijk. Alright, cool. Stop even met toeteren, vriend. Ik probeer één keer te boksen. Gaan we even checken. Hebben we hier nog een objective? Oh, we hebben nog. Oh, we hebben nog zo'n baas. Oeh, tier 4. Hoeveel punten heb ik? 680. Nee, ik hou de stoner, want die heb ik al een keer gepackenpunst. Anders kost het me weer 5000. Ik denk dat ik de stoner ook wel zelf... een tier omhoog kan gooien. Maar... Oh, ik moet de andere kant op. Ik wil sowieso die objective nog even doen. Maar... Ik wil eerst... naar de pack-a-punch machine. Oh, die is helemaal in de stad. Oké, dan gaan we die kant even op. Stop met toeteren, auto. Hij stopt niet meer met toeteren. Ik denk dat die van slag is wat er net gebeurt. Dus ik kan het wel een beetje begrijpen. Ah, boom, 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 boom. Maar hij stopt niet met toeteren, joh. Oké, hier moeten we zo meteen naar rechts en daar is de pack-a-punch machine. Eerst even die honden overrijden.
Oh, mijn auto is bijna kapot. Oh nee, eruit. Oh, yo. Mijn armor is weg. Sausie. Sausie, sausie, sausie. Ik kan je zeggen... Dit was niet de bedoeling. Mijn armor is nu weg. Die auto ontplofte namelijk waar ik in zat, omdat die Tempest in één keer inspande. Ik heb mijn death machine. Ik moet hem gaan gebruiken. Ik heb namelijk geen armor meer nu. Holy crap, die death machine is sterk. Wajo. Oké, ik heb weer wat van mijn armor terug. Ik moest die death machine wel gebruiken, want anders had ik ze nooit zomaar kunnen uitschakelen. Woe! Dat ging bijna fout, hè? Want dan was ik neer geweest namelijk. Oi, oi, oi. Nou, dan blijven we de death machine nog maar even gebruiken, want het kan nog namelijk. Hoi, jongens. Doei, jongens. Dat er ook nog een baas, want ik kan sowieso even mijn armor repairen hier binnen. Dus dat ga ik hoe dan ook even doen. Hop, gerepaired. Awesome. En dan ga ik even pack a punch en dan kunnen we naar die objective toe. Ja, die packpunch machine stond helemaal boven, hè? Ja, hallo. Undead hostile. Alle zombies uitschakelen. Dead machine is... Oh, hallo. Is bijna leeg. En nog 5 kogels. Kunnen we daar nog een zombie mee uitschakelen? Ik denk van wel. Oh, nee. Oké. En een instant kill. Nice. Even kijken. De stoner naar niveau 2. Dan gooi ik er ook meteen... Oh, Shadow Blast. Die is nieuw. Maar die heb ik niet geüpgraded. Ik gooi er meteen Napalm Burst op. En dan gooi ik hier op... Brain Rot Tier, want dan spant hij namelijk zombie... Jesus. Zombietjes in. Wow, yo, daar schrok ik wel van, ja. Alright, dan kunnen we... Staat hier nog een auto-chill toevallig? Nee. Dan kunnen we sowieso naar die objective toe. Dus laten we die kant op rennen. Ik zie rechts sowieso nog een auto staan. Thanks voor de ammo'tjes. Another zombie AI. Hop. Hier. Oh, hier naar rechts staat een autootje. Oké. In dit gebied, bij dat warehouse hier. Het opslaggedeelte. Maar dan komen ze weer allemaal achter me aan. Ik moet eerst weer die honden uitschakelen. Als ze met zo'n hele groep op je afkomen, je hebt het niet gezien. Dan kunnen ze je heel makkelijk uitschakelen. Alright, daar hebben ze. Zombies maken niet zoveel uit, want dan ren je toch sneller... Sneller dan hun. Dus daar gaan we. En weer naar rechts. En dan helemaal naar boven toe. Ja. Kikkeboe! Dat gaat echt niet oud worden hoor, die zombies overrijden. Even kijken. Hier moeten we dan er doorheen. Hier waren we net natuurlijk. Alleen we moeten nu nog een stukje door naar het noorden. En daar is het. Hier, remmen. Mooi geparkeerd, netjes. En oh, daar ligt hier weer iemand dood. Oh, dat is een zombie. En dit is een soldaat. Ja, je wordt inderdaad geambushed. Ik kan het zien, ja. Nou. Let's go. Daar moeten we naartoe. Want nu weten we hoe dit gaat namelijk. Kom erop. Ik heb geen idee wat er nu gaat inspannen. Maar we krijgen hier zoveel punten voor dat het echt wel waard is om dat even te doen. Als we het overleven, natuurlijk. Ik weet niet hoe ver ik moet rennen. Ik heb mijn auto achtergelaten nu. Ik denk dat het zich op de brug afspeelt. Daar in het veld staat volgens mij een Tempest. Die kunnen we laten zitten, want we moeten hier zijn. Ja, ze staan ook al om me te wachten. Are you kidding me? Ze staan letterlijk op die brug om me te wachten met z'n tweeën. Hoi jongens! Oh, en er zit een Tempest tussen. Oké, die moeten we als eerste uitschakelen. Wacht, ik kan vanaf hier al schieten, hè? Eén Tempest neer. Twee Tempests neer. Eentje neer. Mijn ring of fire is gone. Mijn ring of fire is gone. Ik probeer dichterbij te komen voor mijn shotgun.
Oh, die was heerlijk. Ze hadden we nog niet gezien namelijk. Die was echt heel lekker. Gewoon op zijn arm schieten. Gewoon op zijn arm schieten totdat zijn arm kapot is. Hondjes! Die was raak. Oh, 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 oh. Hij staat gewoon in het vuur van die hondjes. Boeit hem te flikker, joh. Er ligt daar een wapen op de grond, dat is een tier 2, dus die laat ik lekker liggen. Nou, je ziet het, hij is wel sterk. Booms, die voor op je bakkes. Maakt hem helemaal ook niet uit. Zijn armen is weg. Nu gaat hij rennen, want hij kan niet meer schieten namelijk. Let's go. En hij dropt weer een streak. En een gratis perk. Nice, dat is Tombstone die we hebben gekregen. Dan hebben we het ook weer overleefd. Nou, dan kunnen we door naar de volgende regio. Regio 5. Waar ben ik? Ik ben helemaal in het noorden. Oké, okay, ik moet 300 meter, maar ik heb hier natuurlijk die auto al gepakt, dus ik moet toch echt even lopen te gaan. Oh nee, niet, er staat in een auto hier voor me gewoon. Oh, cool. Dan kunnen we die meenemen. Het is ook niet heel ver, 250 meter, maar we hebben hier nu, voor wat ik kan zien, alles gedaan. Dus ik laat het hier ook gewoon bij. Hier staat een auto in dit stadje. Ik laat de zombies gewoon leven, want ik heb er niks meer aan om ze te killen. We hebben genoeg geld, we hoeven eigenlijk niks meer te halen ook. Dus gas erop. Ik heb nu ook gewoon 6 perks, dus ik zou echt niet weten wat ik nog moet halen. Het enige wat ik nog weet is dat we ons wapen nog een keer kunnen packen, perks. Alleen dan hebben we 30.000 punten voor nodig. Dus dat duurt natuurlijk nog wel even. Woe! Boom, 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 boom. Moet ik nog iets halen? Nee, armor is ook nog gerepaired. Oké, let's go dan gewoon. Op naar regio nummer 5. Het blijft zo vet, jongen, dit. Je kan het echt gewoon indelen hoe je zelf wil. Wil je eerst de objective doen? Wil je de objective gewoon pas uren later doen? Je zou gewoon uren kunnen rondrennen in hetzelfde regiootje. En gewoon punten gaan verdienen. Want de zombies blijven er toch wel rondlopen, namelijk. Maar. Daar zijn we weer. Goedendag. Wat wordt onze objective hier? Die vent. Oh, meteen een Tempest. Are you kidding me? Kut. Kut, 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 kut. Kut, want ze zijn ook nog sterker geworden nu. Hij is teleport. Ik wil eerst die ene uitschakelen, want deze heb ik nu al een stuk geraakt. En die andere is nog full HP, dus ik moet eerst deze uitschakelen, dan pas die andere. Oh... Hij is geteleport, rechts. Auw. Ik moet reloaden, gaan we even hierachter staan. Er staat hier ook ammo, ik zie de ammo-box staan en het kost enorm veel geld. Dus ik wil die eigenlijk niet kopen, maar ik heb nog genoeg. Oké, dat is één Tempest, die dropt sowieso weer wat ammo, dus die gaan we even oprapen. Waar is die andere nu? Die is daar. Hallo, vriend. Als het er maar één is, is het niet zo erg. Twee, dat is heel vervelend, want die gaan de hele tijd voor je, achter je, naast je, overal staan waar ze willen. Maar één, dat kan je heel makkelijk schieten. En ook heel makkelijk ontwijken, zoals je zelf ook al merkt. Je moet alleen nog wel oppassen voor de zombies die achter je aan zitten. Want die willen je natuurlijk ook gewoon uitschakelen. Maar je ziet het, ze zijn weer sterker geworden. Kijk maar hoeveel kogels ik nu op ze moet gooien. Terwijl mijn stoner pack-a-punch tier 2 is, hè. Oké, awesome. Even reloaden en dan pak ik ze helemaal op. En dan gaan we door. Ik kijk snel even op mijn map, want ik wil eigenlijk even sowieso die auto halen. En ik wil even naar het hamertje toe, naar de workbench toe. Maar, nee, dan kan ik eigenlijk niks halen bij de workbench, want ik heb nog een streak. Ik heb nog zelf die 5. Oh, oké, okay, die zag ik ook niet aankomen. Ik had je niet gezien, maar ik schakel hier wel even uit. Alles en iedereen is sterker geworden. Dankjewel, bot van me. Dank je. Hij had toch al minstens eens eentje bijna uitgeschakeld door die bot. Heerlijk. Ik weet niet wat hij er in de verte aan het doen is, maar... Oh, die kan je gewoon openen, joh. Oh, vet. Ja, ik heb eigenlijk alles zoals je kan zien, want ik heb namelijk nog een selfie 5 staan. Zo, de knetter, ze worden sterk. Dus ik hoef bij de tandwieltje niet te zijn, dus laten we de auto meenemen. En dan als we weg vervolgen, wat ik wel wil doen is... Oh, boxje.
Wat ik wel wil doen, is ik wil mijn wapens... een tier omhoog gooien. Doei! Tot de volgende keer! Maar is dat handig om nu te doen? Ik denk het wel. En dat kan hier. Dus ik ga dat denk ik... Oh nee, nog meer temp. Oh, ja, laat maar zitten. Er staan er echt 4 of zo. Ik ga dat niet doen. Er staan 3 of 4 tempesten daar. Of hoe je het meervoud ook wil noemen. Oh, en oh, ze hebben hem al gezien. Oké, hallo. Ik moet uit mijn auto, want ik sta ook in de fik in de auto. Mijn armor die gaat er ook aan. Het begint nu wel lastig te worden, ik kan het je zeggen. Maar onze wapens doen steeds minder damage, joh. Okay, zombies zijn uitschakeld. Ik moet dit hoofd moet ik meenemen. En dan moet ik hier in de machine plaatsen. En dan heb ik zo'n gevoel dat we die machine moeten gaan verdedigen. Dat weet ik wel zeker nu, ja. 3 minuten moeten we de machine gaan verdedigen. Yo, ik doe mijn best. Die machine mag niet kapot, want dan falen we de objective. Maar kijk hoe sterk die zombies zijn geworden, jongen. Holy crap. Het is niet meer even zomaar een paar kogels in ze schieten. Nee, dit is een hele ammo clip in ze schieten. En we moeten 2,5 minuten volhouden. Dan ben ik heel erg blij dat ik die bot heb, want die helpt me er ook bij natuurlijk. Oh, een insta-kill. Mijn armor is kapot. Dat is niet chill. Mijn armor is kapot. En ik kan hem nu niet repairen, want we moeten die objective volhouden. En die honden zijn ook echt ontploft bij die machine, joh. Nou, laat ze maar komen. Dat ding roept gewoon letterlijk om me helpen, hè. Dat, die machine. Dat hoofd. De eerste kill is alweer voorbij. Eerst die honden uitschakelen, want die zijn heel vervelend namelijk. Zo, die zijn sterk, jongen, die heavies. Ik heb geen armor meer. Ik moet een wapen reloaden. Ik heb nog een streak. Ik ga hem inroepen. Ik ga hem hiervoor inroepen. Dit is volgens mij die boss, dus dan gooi ik hem even op. Let's go. Ik ben aan het reloaden, jongens. Wacht even, hondjes. Ik gooi een monkeybom ook, want ik moet nog 1 minuut volhouden. Ik wil niet dat ze die machine kapot maken nu. Oh, joh, er komen ook van die renzombies nu. Oké, let's go, monkeybom. Ik heb ze bewaard voor dit moment. Nog 45 seconden. Ik heb nu alles gebruikt wat ik kon. En nog steeds hebben we 40 seconden te gaan. Maar die machine is niet goed geraakt. Kijk maar, hij heeft nog echt heel veel HP over. Dus dat is heel fijn. Komen op het einde. Oh, iemand vermolt hem. Niet doen. Echt waar, jongen. Oh, ik sta ingesloten. 8 seconden, 7 seconden. Dus die voor was goed raak. Die baas... Oh, we hebben het gehaald. Iedereen is nu neer, hè? Ja, let's go. Nice. Dan hebben we dat ook weer gehaald. Beacon located. We zouden alweer... naar de volgende regio kunnen. Maar het begint nu wel echt gewoon tricky te worden. Dus ik wil sowieso mijn armor even... dat kunnen we hier doen. Mijn armor even terughalen, want die is gewoon helemaal kapot. En... oh, hier staat gewoon een boxje, joh. Gewoon midden in het bos. Dank u. Dan hebben we al een beetje van ons armor erbij terug, maar niet genoeg. Want hier kan ik even mijn armor repairen en misschien ons wapen naar tier 4 gooien. Nou, ik zou wel moeten. Dat is de enige... Oh, nee, wacht. Ik kan het... Nee, ik hoef het helemaal niet te doen.
Ik heb het nu geleerd namelijk. Ik kan natuurlijk ook gewoon mijn armor repairen als ik die anomaly inspan. Want dan komt de perk machine, de packer punch, komt alles daar gewoon ingespand. Dan kan ik meteen ook een wapen naar tier 3 gooien. Dus ik vind het eigenlijk wel best, joh. Oh, er staat ook een grote panzerman, jongen. Ik ben ook gewoon aan het rennen. Ik heb geen auto gepakt. Ik ben gewoon aan het rennen door die hele map heen, joh. Geen probleem. Nou, we zijn er bijna. 90 meter, dan zijn we er. Spannen allemaal zombies overal in. Even deze meenemen. Hop. En dit is de plek waar we moeten zijn. Alright, let's go. Ga je niet doen, jongen. Armor repair, boom. Die is weer heel... Oh, die hoort bij me. Sorry, vriend. En dan... Oh ja. Kijk om mijn wapens naar tier 4 kan halen. Jazeker. Oh, hallo. Ik weet niet waar jullie allemaal vandaan komen. Die komen gewoon achter me aanlopen, jullie gekken. Er ligt ook max ammo. Dat is wel fijn, eigenlijk. Max ammo'tje mee. En... Ik heb genoeg geld voor tier 3. Hoppatee, de shotgun is nu tier 3 pack-a-punch en tier 4 als wapen zijnde. Dus wat ik ga doen is, we gaan door naar de volgende regio. Dan gaan we daar onze objective doen. En ik denk dat we dan gaan ontsnappen. Dat vind ik namelijk wel een mooie, mooie deal. Maar dan moeten we nog wel overleven, hè? Want anders kunnen we niet ontsnappen. Regio nummer 6. Hoppatee, daar gaan we. En we zijn weer terug in de Alpines, oftewel in de sneeuwregio. Die vind ik wel het leukste, denk ik, want ik hou gewoon van sneeuw. Dus ik denk dat ik die wel het leukste vind. Hoppatee, daar zijn we. Wat moeten we hier doen? Retrieve, we moeten iets ophalen. We staan daar jetskies, oké, dan gaan we daarop af. Copy that. Strike team, you should have the harvester's last known coordinates now. Echt, ik ben blij dat ik er aan een pack-a-punch naar tier 3, want je ziet dat hij is lekker sterk namelijk. Dat vind ik wel fijn. De jetskis staan hier, dus die kunnen we meenemen. Niks in dit gebouwtje. En dan ga ik gewoon rechtstreeks op de objective af. En dan zal je ook zien dat als je gewoon er snel doorheen wil gaan en je wil snel eigenlijk rondes omhoog of regio's omhoog, ik weet niet precies hoe het heet. Dan kan je dus in één keer naar je objective toe, kan je alles laten zitten wat er ook maar in de map zit. En kan je gewoon in één keer je objective voltooien. Alleen, je moet nagaan... Oh, ik ga er vanaf. Alleen, je moet nagaan... dat het niet altijd even handig is om er in één keer op af te gaan. Die mimic, die kunnen we makkelijk uitschakelen. Krijgen we ook meteen wat ammo's voor. Dankjewel voor de ammo's. En die jetski laat ik daar staan. Want er staat namelijk een hele grote guy naast, zoals je ziet. Dus ik ben bang voor hem. Want hij heeft namelijk een haak waarmee hij je naar je toe trekt. En dan... Ik word er altijd bang van, dus ik laat hem lekker daar staan. Ik heb hem al een paar keer ontweken, dus nog een paar keer kan geen kwaad, joh. Doei, doei. Let's go. Naar de objective. Hier moeten we zijn. Dat is weer bij een vrachtwagen. Oh nee, we moeten weer shit gaan ophalen. Oh, ja, laten we maar starten. 5 minuten zijn ingegaan. Let's go. Dan moeten we opletten, want dan mogen we hem natuurlijk niet kapot maken, de jetski, want dan hebben we er niks meer aan. Oké, hier is objective B. Daar gaan we dan als eerste naartoe. Eerst de zombies uitschakelen. Oh, er staat ook een grote naast. Wacht heel even. Er staat 2 grote naast zelfs. Wow, yo. Split, bro, split. Go, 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 go. Even wachten. Ik kon niet meer in mijn ring of fire blijven staan, want er stonden allemaal zombies naast me. Alleen, we hebben tijd hiervoor. We hebben 4 minuten nog. Oké, die kan niet meer schieten. Let's go. Ze hebben nog wapens gedropt. Die laat ik lekker liggen. Mijn armor. Kijk, mijn armor. Die is echt snel nu kapot gegaan. Oké, deze open had ik beter eerder kunnen doen. Fair enough. Even snel die box openen als we hier toch moeten wachten. Hop, dankjewel, dankjewel, dankjewel. Ding meenemen. Nee, die hond is van mij. Die is gewoon gaan zitten. Oh, ik heb er geen tijd voor. Waar is mijn jetski dan? Oh, hier. Au, let's go. Gas erop. Oké, hier moeten we zijn. Dan moeten we ook nog naar de A-objective natuurlijk.
snel erin gooien en meteen weer weg. Ik ga de zombies niet uitschakelen, we gaan gewoon meteen weg hier. Dat komt later wel. Naar de A-objective, die zit toch niet in dat huis, hè? Oh, oh. Hij zit in dat huis, shit. Oh, nee. Oh, dat ga je niet menen. Oh, dat ga je niet menen. Oi, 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 oi. Oké, die is snel uitschakeld, daar ben ik blij mee. Nu de zombies nog. Nice. Ze beginnen ook snel te rennen, jongen. Ze rennen zo meteen sneller dan mijn jetski, man. Hoe lang hebben we nog? 2,5 minuut. Meer dan genoeg. Open de canister maar. Canister is open, hè? Ja. Oh. Oh, nee. Kut! Ik kan niet rennen. Drop hem even. Drop hem even. Ik kan niet rennen namelijk met dat ding. Hoe lang hebben we nog? 2 minuten. Ik moet eerst deze gas uitschakelen. Oké, die is weg. Want anders kan ik niet met die canister rennen namelijk. Oh, mijn jetski is nu kapot. Dit is niet fijn. Ik moet nu met die ding gaan rennen. En dan ren je heel traag mee. Maar het is even niet anders. 110 meter moeten we gaan. We hebben er 2 minuten voor. Terwijl er ook nog zombies op ons afkomen. Dus let's go. Een hond. Niet doen. Wat drop jij? Oh, instant kill. Dat is de beste drop ooit. Helemaal op dit moment. Are you kidding me? Ik kan toch niet rennen, jongens? Ik heb ook geen armen meer, hè? Dat moet je even onthouden. Want ik kan hem er helemaal niet in gooien, want dat kost ook tijd. Dus ik moet hem eerst uitschakelen. Is die weg? Want hij is weg. Pak hem op. Gooi hem er snel in. Voordat die zombies er zijn. Kijk, komen ze. Oh, yo. Daar kwamen ze allemaal aan. Snel erin. Update. 1 minuut 12 over. Nice. Objective gehaald. Woe. Zo snel kan je dus ook door de regio heen gaan. Want we hebben het nu meteen gehaald. We zouden nu dus meteen naar regio 7 kunnen gaan. Maar. Dit is echt gewoon de eerste keer dat ik dit speel. Oh, daar gaat de raket weer. Dus wat ik eigenlijk wil doen is ik wil proberen te ontsnappen. En kijken hoe dat gaat. Nieuw. Nice. Maar voordat we dat gaan doen, wil ik eerst eventjes... sowieso kan ik mijn stolen naar tier 3 gooien. En... Oh, ik ben hier wel weg, want ik hoorde ze weer inspannen namelijk. En ik wil voordat we gaan sowieso mijn armor even repairen. Alleen zou dat kunnen... Ik weet dus nu niet of dat kan... Voordat ik wegga. Oh jongens, ik heb geen armor meer, hè. Dit is echt niet slim ook. Ik had beter eerst mijn armen kunnen repairen voordat ik hier naar binnen ging. Oh, ik zit vast. Wajo. Dat had nog wel eens fout kunnen aflopen. Oké, die is tier 3. Dan ben ik hier wel weer weg. Staat er nog ergens een jetski? Oh, links staan jetskis. Oké, laten we die even ophalen. Ik weet dus niet dat als we gaan ontsnappen of we daarvoor nog bijvoorbeeld streaks kunnen halen. En ik wil wel graag een streak hebben voordat ik ontsnap. Dus ik ga dat nu eerst doen. Dus waar moeten we dan doen? Dan moeten we helemaal naar linksboven. Ja, deze kant op. Gaan we eerst de armen repairen. Dan halen we even een scorestreak. En dan gaan we proberen te ontsnappen. Gewoon heel de tijd goed op je map kijken waar alles zit. Dat is echt wel fijn namelijk. En die voertuigen zijn helemaal fijn. Oké, hier moeten we boven zijn. We moeten boven zijn. Er staat volgens mij wel een boss... Nou, als ik mijn armen wil repairen, moeten we die gewoon uitschakelen, want... Er zit een hond achter me aan, wacht even, kom maar. Wow, wat een gekkies ook. Kijk, dat waren de honden. Oké, het zijn niet hele erge bosses, gelukkig. Die kunnen we wel uitschakelen, dat komt wel goed. Dat is één. Komt die andere er ook aan? Ik hoop het wel. Oké, die is ook al neer. Dat was easy. Dat was easy. Armor repairen. Boom. Kan ik me... Ja, naar tier 4. Dus nu is... Oh. Dus nu is de... Oh. Wat? Wat? Hij veranderde weer terug in de box. Oh, die was knijterrennen.
Nu is de stolen ook 4-4, dus dan is die net weer wat sterker natuurlijk. En het enige wat ik dan even moet halen zijn... Killstreaks... zit hij op de map? Ben ik nou zo blind of... Oh, hij zit... Oh, daar kom ik net vandaan. Oh, you're kidding me. Kut, dan moet ik weer terug. Dat is naar het zuiden. Zuidwesten ongeveer. Even kijken. Ja, hier naartoe. Oké. Okay. Dan gaan we even die kant op. Ik denk niet dat het handig is als ik een chopper haal. Ik denk dat zo'n missel... Oh, een slim snis. Oh, damn, bro. Nog meer. Want ik wil gewoon even een score streak kopen, ja? Laat me nou heel even gewoon rustig met rust. Holy. Laat die score streak maar zitten. Laat maar zitten, game. Ik ben hier al weg. Ik heb niks gedaan. Ik ben hier al weg. Er zitten 4 bosses achter me aan. Er zitten 4 elites achter me aan. Hier echt stond nog een jetski, toch? Ben ik nou dom? Oh ja, verderop. Oké, gaan we die even meenemen? Ik heb net mijn armen geriepet en hij is nu alweer een heel stuk kapot, jongen. Stomme hond mag wel nee. Oké, deze jetski is al wat kapot, maar laten we gaan. Go. Wow, yo. Ik vind het ook best wel spannend eigenlijk, deze game. Want dat komt ook puur omdat ik in mijn eentje ben. En als je in je eentje neergaat, dan ben je... Dan ben je natuurlijk ook gewoon neer. Alleen als je met vrienden gaat spelen, dan als je dan neer gaat, kunnen ze nog die 5 en alles. Maar dat kan niet als je in je eentje speelt. Oké, even eerst weer die honden uitschakelen, want die oor zal weer. Was dat het? Volgens mij wel. Oh! Oh, hond. Ik activeer hem. Hoppatee. Oh, je kan hier... Ja, jawel. Je kan dit wel gewoon kopen nu. Kijk. Want je gaat... Oh ja, hier moet je pas kiezen. Ah, dan had ik het helemaal niet zo moeilijk hoeven te doen. Want ik kan nu gewoon een score streak kopen. Nou, slim weer, Jan. Ik weet het ook allemaal nog niet. Hè. Het is voor mij ook allemaal nieuw, jongens. Rustig aan. Het is de eerste keer dat ik het speel. Dus dan weten we het voor de volgende keer. Alright. Laten we proberen te ontsnappen. Geen idee hoe dit gaat. Geen idee wat we moeten doen. Maar daar gaan we nu achter komen. Oh, wat? Hij plaatst die anomaly teleporter op. Boom! Nou, nu moeten we wel ontsnappen, ja. Oh, Exville. Oké, de objective is gestart. 2 minuten en we moeten knijten ver! Oh, die jetski is ook niet meer zo heel erg heel ook. Oké, let's go. Ik ga de sprong wagen. We gaan de sprong wagen! Yo! Oké, hier moeten we zijn. Oh, kijk wat er allemaal inspant. What the fuck heb ik gedaan? Ik doe mijn scorestreak. I don't care. Ik doe mijn scorestreak. Gewoon vol mezelf dat ding. Hoppatee. Jongens. Ik heb 1,5 minuut om deze allemaal uit te schakelen. Oké, als ik heel eerlijk ben... Had ik deze niet verwacht. Ik heb mijn ring of fire. Oké. Activeer hem maar. Eerst die mimic. Dan deze gast, want die gaat splitten. Dan kan ik tegelijkertijd hem uitschakelen. Ja, we hebben het gehaald. Bro, in één keer. We hebben het gehaald. Weg is die. Niet meer slaan en weg is die. Let's go, we kunnen ontsnappen. Kom maar hier met die helikopter. We hebben het gehaald, jongens. En dat was meteen ook. Ik ga die mortar nog even gooien, want dat vind ik leuk. Mag ik die nog gooien, jongens? Mijn mortar? Ja, oh wacht, snel instappen, want anders kill ik mezelf. We gaan nu in stijl eruit. Met die mortar die naar beneden komt. Let's go. Oh, nog wat een special effect ook. En dat was de nieuwe game mode. Outbreak in natuurlijk zombies. Holy crap. Wat een modus is dit. Dit is echt wel heel erg gaaf gemaakt. En ik weet niet wat ze er nog allemaal mee gaan doen. Maar ze kunnen natuurlijk met updates... kunnen ze er questen in gaan toevoegen? Kunnen ze er extra objectives in gaan toevoegen? Kunnen ze misschien zelfs extra regio's in gaan toevoegen? Ze kunnen dit eigenlijk alleen maar steeds met updates uitbreiden. En ik denk ook wel dat ze dat gaan doen. Maar dit was gewoon puur de basic. Dit was letterlijk de eerste keer dat ik hem heb gespeeld. En ik vond het echt heel erg gaaf. Dus wil je het nou vaker zien? Of misschien wel in een livestream zien? Samen met natuurlijk mensen van de squad.
Laat me weten, maar ik heb er 100% zeker van genoten. Wow, yo. Thanks for watching. Vergeet niet te abonneren om op de hoogte te blijven van alle uploads. En hopelijk ook weer tot de volgende keer. Bye bye, mensen.